Je koopt hier een cadeautje voor een kennis, een bekende, een kind, een familielid. Maar je steunt tevens een goed doel. En dat is elders op de wereld een verre medemens. Die steun je ook. En hier zijn allemaal stichtingen met korte lijntjes. Dus het geld wat je hier uitgeeft komt daar goed terecht. Oliebollen voor Nicaragua. Ja, dat klopt. Dat is geweldig, hè? Wij hopen in januari voor 3 weken naar Nicaragua te gaan. Wij gaan daar in de sloppenwijken van Managua gaan we huisjes bouwen voor de allerarmsten. En we proberen zodoende geld bij elkaar te krijgen voor bouwmaterialen. Nou, ik ben uitgenodigd via Facebook door iemand. En dat trok mij wel aan, dus ik ben met een vriendin. En ja, we genieten heel erg. We vinden het erg mooi. Dus we hebben heel veel mooie dingen gezien. Ja, het is heel gezellig. En ja, het is ook goed om hier en daar een goed doel te steunen. Wat er hiervan uitgaat is zo'n goede sfeer. Dat horen we altijd van mensen, ook de mensen die hier staan. Want als je heel het jaar bezig bent met een kleine stichting, dan denk je ook wel eens, waar doen we het voor? En als je dan hier bent en je staat er met je kraampje, dan zie je opeens van, wauw, wat gebeurt er? Ik ga weer door, dat geeft weer moed. Mijn verhaal? Ja, mijn verhaal is zo simpel. Ik sta voor de medemensen van Congo. Die zijn vrouwen en kinderen die weduwe en wezen zijn geworden door oorlogsproblematiek. En ik voel me plicht om iets voor mijn geboorteland te betekenen. Nou, ik vind het erg leuk als ik iets leuks zie bij een steentje wat mij ook aanspreekt. Maar als ik iets anders leuks zie bij een steentje wat ik niet zo goed ken, dan koop ik het ook wel. Ja. Cadeau is wel leidend, zeg maar. Ja, dat klopt. Ja, ik koop niet zomaar iets wat ik niet mooi vind omdat het doel me aanspreekt. Nee. Ik vind het erg leuk om zo ook goede doelen te kunnen steunen en een bijdrage te leveren. Ja. Bent u hier al eerder geweest of is het voor u voor het eerst? Nog nooit, voor het eerst. Ja. Er staan hele kleine stichtingjes bij en de grote bekende. Maar dat vind ik het mooie van dat het door elkaar is, een mix. Hoeveel bent u van plan om uit te gaan geven vandaag? Ik heb €50 in mijn portemonnee, dus ik zie wel. Ik probeer om ieder jaar daar te zijn, want je moet het toch sowieso blijven controleren. Want de manier van werken hier en daar is heel verschillend. Je kan niet vergelijken. Daar je merkt dat men heeft altijd sturing nodig. Je kan niet zeggen, ja, ik zet het project daar en ik ga niet meer terug. Wij maken ons hard voor een werk van Amachet in Oeganda. Het werk van wat mijn zus heeft opgestart met een hele staf van Oegandese en ook Nederlandse medewerkers. En daar helpen ze kinderen. Het is best druk, het weer werkt mee. Want van de week leek het erop dat het slecht weer zou worden, maar het is prachtig weer. En we spraken net met iemand hier vooraan en die zei, ik zie ook ander publiek dan anders. Ja, de geitenwolle sokken, de linkse hobbyisten, dat soort dingen. En die zei, ik zie nu ook ander publiek. En ja, dat is leuk. En hoe breder, hoe beter.